durchströmt noch Limburgs Land, wo de zon zich in die water spiegelt en de beuk die groete langs de kant. Und du Geur, so bijzonder, wie durchströmt noch Limburgs Land. Fijn dat we allemaal met zoveel aanwezig zijn bij de onthulling van een bijzonder iets. Bijzonder, denk ik, in een aantal opzichten. Bijzonder dat we weer eens een beeldje in Schin-op-Geul. Je zei, ik heb een droom. Want vanaf 1999 is de Heemkundevereniging eigenlijk voornemens geweest om een kunstwerk van Wim Sonneveld te realiseren. Een droom die heel lang heeft gesluimerd. Het was een droom om de creatie van Frater Venantius middels een kunstwerk uit te beelden. Op onze vraag aan Michel van der Plas, de tekstschrijver van de conferentie, waarom hij nou juist voor Schin-op-Geul gekozen had, antwoordde deze: het antwoord op uw vraag is eenvoudig. Dat Schin-op-Geul zomaar een inval was, toen ik in mijn fantasie een oord zocht waar ik de Frater situeren kon. Ik zocht naar iets dat onschuldig was, naïef. En naïef zou klinken, want het was ook een naïeve zanger optreden. Leef nu. Van harte welkom hier in Schin-op-Geul, in het hartje van Schin-op-Geul. Wat begoeste, sorry, maar ik heb even geen ondertiteling, ik zal het proberen samen te vatten. Met de ode aan de geul. En als je begint met de ode aan de geul, dan betekent dat we het hebben over ons gevoel, over onze roots, over onze identiteit, over onze trots, over onze bestaansgrond en datgene wat ons samen brengt en samen bindt. En als je dat nu zegt van Frater Venantius, dan kun je vandaag zeggen, niet alleen dat de droom van Von in vervulling is gegaan, maar in feite dat Frater Venantius in het hart gesloten is van de gemeenschap van Schin-op-Geul. Frater Venantius is definitief gehuisvest in Schin-op-Geul. En van hieruit verklaart hij of brengt hij en straalt hij zijn levensblijheid uit. En dat is datgene wat onze Burgondische mentaliteit ook naar voren brengt. Het is 50 jaar geleden alvast, al lang, moet je eens kijken, 50 jaar, dat hij in het Grand Gala du Disque in 1964 voor het eerst Frater Venantius ten gehore bracht. Ik zie hem nog komen, op die bühne. Hij pakte die microfoon, hij was in het kostuum van Frater Venantius. En meneer Pastoor, even de ogen dicht doen, want dat deed hij ook als hij Marlene Dietrich in de kleedkamer tegenkwam met Frater Venantius. Dan pakte hij de microfoon en hij gaf aan iedereen. Dat was het begin van Frater Venantius. En daarna moet ik u zeggen dat Frater Venantius tot zijn absolute tophit is uitgegroeid. Ik wil wel zeggen, het is toeval, het klinkt mooi, maar als je altijd hier komt om je te laven en vol te zuigen als het spons van het savoir-vivre hier van het zuiden, dan is niets toeval, dan is het gewoon wijsheid. En dat doet het recht aan Wim Sonneveld en hier aan deze gemeenschap. Ik stel u voor de nieuwe icoon van de gemeente Valkenburg aan de Geul. Chapeau aan Von, chapeau aan de Kunst- en Cultuurraad, chapeau ook aan de dorpsraad en al die mensen die hier hebben meegewerkt. Natuurlijk de nazaten die nu wat minder kwijt zijn om straks de erfenis uit te tellen, maar dat scheelt ook wel weer. En nogmaals, ik ben ook geweldig verheugd dat Guus Meets, een van de belangrijkste, mooiste nummers van Wim Sonneveld ook, van het dorp, weet je wel, het tuinpad van mijn vader, dat ze dat ook naar zich toe getrokken hebben en het dorp straks ook ten gehore zullen brengen. Genoeg gepraat, de daad bij het woord en ik vraag Isis Eisen om dit gevoel van Frater Venantius door te geven aan de komende generaties. Want dat is wat we zijn en willen zijn.
En ik vraag dan ook graag aandacht voor Martin van Kempen in de personage van Frater Financius. Eigenlijk in de conferentie zeg maar ja tegen het leven. Ja, goedemiddag allemaal. Gezellig hè? Ja, ik ben even gaan zitten. Zo. Ik denk dat ik eerst even de gitaar moest stemmen. Maestro, mag ik een A van Antonius? En mag ik dan ook nog even de B van Benedictus? Zo lukt het wel. Dank u wel, hè. Zeg maar ja tegen het leven, ja tegen het leven van je armen, je gloria, je geen. Zeg maar ja tegen het leven, ja tegen het leven, anders zegt het leven nog niet. Ik ben Frater Venantius uit Schin op Geul, beter bekend als de zingende Frater. Niet te verwarren met die andere artiest uit Ubach-Worms, dat is de pratende pater. En dan hij nog schijnt het in Schibert, de brullende broeder. En ergens in Herkeraad hebben ze ook nog een verkronende waardemoeder. En als ik goed ben ingelicht zijn er in Zusteren 2 zuchtende zusteren. Maar ik neem aan dat u mij daar niet mee verwart. Verschoning dus, maar het post me even van het hart. Ik zing liedjes die de mensen pakken en iets meegeven voor hun ongelukken, ongeblakken en schabelheden. En ik zing wijsjes over al het mooie en het schone in de schepping. Ik zing alleen helaas nooit wijsjes over meisjes. Nee, maar dat komt nog wel, zeggen ze bij ons in de kloosterfamilie, na het concilie. Ja, weten ze veel, zeggen ze bij ons in Schin op Geul. Zeg maar ja tegen het leven, ja tegen het leven van je amen en je gloria, je geen. Zeg maar ja tegen het leven, ja tegen het leven, anders zegt het leven nog niet. Ik heb nog een hele goeie, hè? Die heb ik van de broeders uit de keuken. Ja, daar hoor je altijd de beste. Op een klein perronnetje staan naast elkaar een kardinaal in vol ornaat, goed gegeten, altijd al goed gegeten. En naast hem staat een generaal, ook in vol ornaat. En die twee die hebben een beetje de pest aan elkaar. Dat komt ook in die kringen voor. Die kardinaal die denkt, ik ga die generaal eens even een poets bakken. En hij zegt tegen de generaal, kunt u mij ook zeggen hoe laat de trein naar Den Haag gaat? Conducteur? Dat is een goeie, hè? Maar het is nog niet afgelopen. Toen zegt de generaal tegen de kardinaal in vol ornaat, die gaat om 4 uur. Maar in uw positie zou ik niet reizen, mevrouw. Zeg maar ja tegen het leven, ja tegen het leven van je amen en je gloria, je geen. Zeg maar ja tegen het leven, ja tegen het leven, anders zegt het leven nog niet. En Ellie heeft ook nog even een klein woordje. Ik zal het kort maken, want er is al zo lang gepraat. Dank aan het bestuur voor de opdracht. Bedankt, met veel plezier heb ik het gemaakt. Met de muziek op de achtergrond van Wim Sonneveld. Het dorp Schin op Geul van Wim. De samenwerking met alle... Ik heb de bril niet op. Met alle medewerkers. Het was perfect. Ik ben ervan overtuigd dat Wim Sonneveld van hierboven meekijkt. Geniet van het mooie Schin op Geul en met zijn bewoners. En dat is de hoofdzaak. Fijn Schin op Geul, dank voor alles. Dank jullie nogmaals, allemaal ook voor het komen. En allemaal een fijne toekomst, ook voor de jongeren hier in Schin. Ik ken een dorpje zo charmant, gelegen in het heuvelland, door de toeristen echt bemunt.
Het hurp ging ooit over de tong, omdat er een frater erover zong. Het wordt in ene slag bekend. Het wordt bezongen in een lied, de tekst vergeet de veer toch niet. Ze brengen ons terug naar vroeger jaren. De frater zat zin op de kaart, hij dicht dat kans los in de aard. En dat zou het succes verklaren. Oh shit, du bist beroemd geworden. Ja, iedereen kent die naam. Ons zonneveld moest ik ons zelf en hebben ze niet van. Dringen beurzen op geul, de lui die slaagde zich een deuk, genoten van hun zonneveld. 60er jaren en cultuur, de humor was oprecht en puur, Wim bleef voor altijd onze held. Nu is het standbeeld opgericht met een plaquette en een gedicht, het zijn toch zo'n herinneringen. Nu staat hij vlak neven de geul, het is de trots van Shin op Geul, en de koor zal nu weer zingen. Oh shit. En als je er goed hebt opgelet, dit wordt het allerlaatste couplet, die nog ongeveer zijn drinken. Met kunstenaren het bestuur, met meer raad van cultuur, strak laten via de glazen klinken. En kunt zo dadelijk het refrein, hop weer op zand van iedereen, als veer de laatste klanken brengen. En hier betonen onze held, de enige echte zonneveld, veer hopen dat je er mee doet zingen. Oh Shin, du bist beroemd geworden. Oh, iedereen kent die naam. Door zonneveld moest ik ontsterven. En het bezorgde ik niet van. Van ons gaat deze ceremonie afsluiten met het welbekende lied wat we in Limburg zo vaak zingen. Het is het Limburgs volkslied en ik zou u ook willen uitnodigen uit volle borst mee te zingen. Limburgs dierbaar oord, dat is mijn vaderland. Limburgs dierbaar oord. Waar de brede stroom de Maas staat, ik zie wat vloeit. Het lichamelijk veldje was, kozen groeit en bloeit. Bloemengarden, Wietenbos, over heerlijk groot. Daar is mijn vaderland, Limburgs dierbaar.